In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Kijk, hier komen natuurlijk honderden, misschien wel duizenden mensen af en toe, heb ik wel eens het gevoel. En die zijn natuurlijk allemaal gek op auto's, die waarderen oude en klassieke auto's. Maar soms als ik op de straat rijd, dan zie ik wel eens een vingertje omhoog. En denk ik, ja, die mensen die hebben er niks van begrepen, roep ik dan maar. Maar dan zit ik over na te denken. En dan denk ik, ja, die zeggen dan die auto's zijn niet milieuvriendelijk, zijn niet duurzaam. Maar is dat nou wel zo? Waarom zijn klassieke auto's niet duurzaam? Ik heb een aardig voorbeeld. Kijk, deze Porsche. Dit is de eerste lak, die is 54 jaar oud. Is nooit gerestaureerd. Wel een uitzonderlijk voorbeeld natuurlijk. Hoezo niet duurzaam? Voor deze Porsche zijn er waarschijnlijk aan 4 andere auto's geproduceerd. Want statistisch gaan die auto's na 10, 15 jaar worden ze weggemieterd. En dat wordt nog veel erger. Want over een jaar of 10 is dat waarschijnlijk 5, 6 jaar. Want die fabrikanten die brengen elke keer nieuwe modellen uit. Dus een nieuw modelletje moet er komen. Oude modelletje gaat weg. Dan is dit eigenlijk duurzamer. En ze roepen ook wel eens, ze zijn vies. Hoezo vies? Wat is hier vies aan? Er is niks vies aan. Vies en milieuonvriendelijk. Hoezo milieuonvriendelijk? Hoezo milieuonvriendelijk? Ziet u nog wel eens een klassieke auto op de weg? Ik zelden. En als je ze ziet, dan is het op zondag. Dan rijden die mensen toeren een stukje. Dus het is eigenlijk maar een druppel op de gloeiende plaat. Een auto van 54 jaar oud, in de eerste lak, nooit gerestaureerd. Is natuurlijk ultiem duurzaam. Ik zal het toch een beetje moeten verdedigen, u begrijpt, hè? Het leuke van deze Porsche is, het is de oer-Porsche. En wat is nou een oer-Porsche? Een oer-Porsche is een Porsche zonder foute bumpers, zonder spoilers. Ja, die zijn ook mooi, ik weet het. Maar dit is het mooiste modelletje. Ja, het leuke, kijk, hij is nooit gerestaureerd, hij is zelfs nooit gespoten. En dat is best heel bijzonder, want als een auto na 54 jaar in de eerste lak zit, dan wordt die lak ook een beetje mat, een beetje vaal. Deze lak is eigenlijk nog 80%. En dat is heel bijzonder. Dus dat betekent dat hij eigenlijk heel weinig op de weg geweest is. Dat klopt ook wel. 27.000 mijl, wat is dat nou? Dat is niks. Al die mooie stickertjes erop. Niet te laat erop geplakt na restauratie. Nee, originaal af fabriek. Cameraman zei vanmorgen, ik vind dat ze geen mooi geluid maken. Het krassende geluid van een 911. En zeker van de vroege 911. Hoezo geen mooi geluid? Hij begrijpt er niks van. Dit zijn de zogenaamde F-modellen. De interne code bij Porsche. En je hebt de 2 liter, de 2,2, 2,4, je hebt zelfs een S. Dat is allemaal leuk en aardig. Mij gaat het om dat hij ongeschonden is. Dat er niks op zit wat er niet op hoort. Wielen met wieldopjes. Ze hebben namelijk allemaal die 5-spaaks Fuchsvelgen. En daar worden ze overigens mee uitgeleverd. Dus eigenlijk kun je stellen dat dit instapmodel is. En dit is het mooiste. Want er zit niks op wat er niet op hoort. En of je nou snel is of iets minder snel is, het is allemaal niet zo belangrijk. Want weet je wat het is? Het geluid en het stuurkarakter en de wegligging en alles eromheen. En een beetje suizen van de ramen. Dat geeft namelijk de fun aan die auto. Niet die snelheid. Dus kijk, als je gas geeft, gebeurt er wat. Maar, laat wel wezen, elke moderne Japaner rijdt met eruit als het erop aankomt. Maar daar heb je geen gevoel bij. Dit is toch zo leuk. Dit is zo leuk. En die kleur. Ik was direct verliefd op deze auto door die kleur. Je hebt deze Porsches in. Er zijn maar 3 mooie kleuren. Gifgroen, geel en dan de mooiste kleur is orange. Deze kleur. Ja, ik ben verliefd op dit karretje. Al jaren. Maar ik rijd er te weinig mee. Nu rij ik weer. En dan denk ik, waarom rijd ik er niet vaker mee? Ja, ik heb ook geen tijd. Maar ik ga er meer tijd voor maken, want ik vind het toch wel weer leuk. Want het is feestdag vandaag met deze auto. Toch wel een mooi geluid, hè? Kom op. Daar zijn we toch snel over eens, hè?